En we gaan het trouwen, want de gemeente Noord-Friesland die stuurt de boekhouding van 2024 met een lichte plus van €800.000. En dat op het echt blijkt uit de e-cijfers uit 2024. Het bedrag gaat naar de algemene reserve. Maar net steen het positieve resultaat uit 2024. Maar de gemeente eigenlijk wel stevig karremeidje, want er moet flink bezuinigd worden. Bij u is in de studio Oorskoot, wethouder van Financiën Maaike Prins van de gemeente Noord-Friesland. Weet je wethouder? Weet je? Ja, hoeveel moet er eigenlijk bezuinigd worden door Noord-Friesland? Nou, wij denken dat we 1 miljoen of 5, 6 misschien, dat we die bezuinigje moeten. We weten nog net correct wat we eventueel extra van het Riek krijgen. Dat zal na een week of na een week oer bekend worden. Maar in die orde van grootte is het ongeveer. En hoe komt het dan dat er zoveel bezuinigd worden moet? Nou, de grootste oorzaken binnen dat de jeugdzorg vast duurder is als wij verboden krijgen door het Riek. En het liep het er echt nog net op dat we extra yield krijgen op dit stuit. En het Riek bezuinigt ook op het gemeentefonds. Dus we krijgen gewoon minder yield. Ja, de gemeentefonds, wat is dat dan het vanaf eens? Het gemeentefonds is een fonds maar yield van het Riek. Alle gemeenten krijgen daaruit een pad. En daar moeten we uw zaken maar doen, steeds maar. Maar we krijgen de komende jaren minder. Dus we moeten op een andere manier zien dat we de begrutting rond krijgen. Ja, dus je moet de broekriem oorhalen. Ja, dat moeten we. Want er zijn een soort dingen waar op bezuinigd worden, denk ik. Want ik meen iets van 36 dingen die... Ja, dat klopt. We houden het nota aan list maar 36 dingen werd wij voor zezen van nou, dat kan wel wat minder zonder dat het zeer docht steeds maar. Of zonder dat het al te zeer docht, moet ik zeggen. En dat is van een keer minder baggerje, OSM'en, maar ook op het sociaal domein. Want dat is toch wel de allergrootste pad van uw uitgiften. Dat we jou een hele soort deel uit aan huishoudelijke hulp bijvoorbeeld. Van alles en nog wat aan help van mensen. En dat betekent net dat we daarmee stopje trouwens. Maar er zitten best wel dingen tussen dat je van zegt van nou, dat kan misschien wel, krijgt even oors of minder. En daar zul je dan op bezuinigje maken. Ja, want de leerlingenvervoer kwamen kijk voorbij. Ja, klopt het. Nou, dat betekent net dat leerlingen vertoon tussen zitten blijven. Maar je kan best voor wat strenger zien naar waar kinderen eigenlijk zelfstandig reizigen. Die binden natuurlijk wel. Maar daar moet je energie in steken om maar de ouders en de scholen te lezen. En om een band te leren om zelf met de bus of op een fiets naar school te gaan. Worden ze zelfstandig van. Dus dat is vaak ecolinnig maar goed. Je zegt dus eigenlijk een win-win situatie in dit stukje. Ja. Daar gaan we daar hier misschien wel wat meer aandacht voor hakken. Maar dat doen we nou dus. Ja, want Joost zit natuurlijk al, Joost zit er nog net zo lang, maar je komt voort in een, van drie gevaltjes te staan. Ja, nee, dat is ik zei ja. Dat is even net oors en we moeten wel zorgen dat we de boel op waarde krijgen. Dus dat doe ik. Ja, 6,5 miljoen ongeveer. Is dit de eerste? Komt daar nog meer bestuur? Wat zou zeggen? Wij zorgen nog verder, want wij denken dat we nog even dieper graven moeten. Omdat je echt ziet dat je structureel bezuinigt je. Hè? We hebben vorig jaar wel yield oorhouden, maar dat is eenmalig yield. Dat hebben we dit hier net weer. Nee. Dus het kan samenwerzen dat we dit hier negatief uitkomen. Ja, en dat yield er extra maar op. Ja, want het weer net een prudde. Nee, het is net een prudde. Dus daar moeten we nog even extra goed naar zien. En dat doen we nou. De begrutting die komt in november. En dan hopen we dat we heel Dalroem winnen. Ja, want er wordt natuurlijk, kijk, ik heb geleid 4% hoe hegere onroerend goed zaakbelasting. Ja, maar ja, dat weten we nou nog net hoe heeg het dat wordt. Ja? Het kan heger worden, het zal 10 worden kennen, maar het kan ook 3 worden of zo. Of dat weten we net. Het is al een beetje discutabel even zien hoe vol je ophellen kunnen door het bezuinigen. Ja, dat zullen we in november pas, hoe heeg het echt. Ja, het sneed eigenlijk wel heel diep natuurlijk in Noord-Friesland. Ja, de matte dingen oors, ja, dat is zo. Waar is nou de grootste gedupeerde? Is dat nou de jeugdzorg dan? De jeugdzorg moet gewoon teruggaan, want je kan net zeggen van, dan krijg je geen zorg meer. Maar je kan wel heel kritisch zijn van alles wat we aanbieden, werkt dat ook echt? Of kan dat misschien oors of beter? Of, daar moet je wel kritisch op blijven. Want daarmee kun je misschien echt wat zuiniger doen. Ja. Dit is eigenlijk een taak die we van 3 uur kregen van je matte dat doen. Maar het geld komt er net bij. Nee.
Dus ja, dat is wel een probleem. Ja, want je vorige wethouder zei al van 2024, 26, hè. Ravijn hier, het is echt voor elke gemeente zou ik wel een potje. Ja, het is voor alle gemeentes. De ene gemeente ben je wel een beetje beter in de oren, ga ik wel terug. Ja, nee, dat klopt. Ja, dat is ik zo. Ja, naar je boerengemeentes, die had een meer positief saldo dan wat is Friesland. Ja, klopt. Die had aardig meer geld doorhouden. Dus dat is heel fijn. Zo dat ik wel ken omdat Friesland misschien wat te groot is? Nou, te groot weet ik net, ja. Dat valt wel wat aan. Het is nog wel overzichtelijk. Maar ja, we gaan heel soort dorpen. Daar moet je alle jaar naar omzien en onderhouden. En dus ja, dat is weer, ja. Wanneer zo'n padje helemaal leeg wijzen? Stel voor dat. Nou, als we niks doggen, dan meer in 2028 denk ik, dan is het op. Maar ja, dat doen we natuurlijk net. Nee. Je bent er dwaan om alles op april te krijgen. Ja. Nou, die 26 dingen wat we in act trekken, die we eigenlijk net acceptabel, toch? Ja, nou ja, dat zijn dingen dat kan, maar dat wil je eigenlijk net. Maar ik vrees je wat er ondersteert bijvoorbeeld, waar je steeds van... Nou, ophouden met je stedenboom, maar voel daar bijvoorbeeld. Dat zit erbij. Ophouden met de lauwersregeling, maar daar hebben we toch van zijn van nou, ja, dat is ook best wel wat. Dus die wil wel even net. Maar je zonder verkiezen kan dat. Er hier de verkies het kind. Ja, maar leven we net dan al? Nee, leven net. Nee. Wanneer komt nou de definitieve uitspraak dat je zegt van, nou weten we waar we precies op Suniamat en hoe volle? Nou, de kadernota die komt eraan, die behandelen we begin juli. De kadernota is? De kadernota die rint vooruit op een begrutting. In de kadernota zet wel vast van Sasjocht het Ruud en wij denken dat het wat takken meer sa mat. En daar zullen de RIE begin juli over besluiten. En als die akkoord is, dan verwerken we dat zij in de begrutting. En die is pas in november. Dus door het ook nog een koftje? Ja, door het nog wel even, ja. Maar we moeten wel nou aan de slag. Ja, want het padje lijkt wat juist lijkt langzaam leeg. Er komt eigenlijk niks meer bij. Nee, dat klopt. En we moeten voor dit hier in elk geval goed uitkomen. En voor takken meer, dan maken we de boel op water gaan. Ja, want stel voor je zei uitslagen net, dan zit het er heel min uit voor. Dan zit het er min uit. Want dan wil je onder tasje zetten. Nou ja, dat moeten we maar net houden. Nee, daarom. Dus nee. Nou, die strijd die is een harde strijd. Want het debat, wie dat ik een beetje... Toen ze hier praten van, zei je helemaal dit is nog wat? Want je had natuurlijk in debat zitten. Ja, nou ja, alle raadsleden die zeggen wel dat we wat doen moeten. En natuurlijk, iedereen door jullie hebben dat horen, dat is zo. Maar als je bezunnetje matten, ja, dan moet je ergens verkiezen. Ik al vind je dat wat minder leuk. Ja. Nou ja. Wat je ook zei, van ja, de strijd eerder. Ja. En je moet de mijn kwam wordt er zelf doorkennen natuurlijk. Zeker. En dat zullen we eigenlijk wel baden denken, of nee? Nou, het gaat heel knap aan de ons die we vinden aardig is. Van nou, wij vinden het net echt mooi. Maar we zorgen wel dat het mat. Ja. En nou ja, van elke nieuw wordt eigenlijk een beetje vragen van... Help ons. Help de gemeente waar bovenop samen bezig. Precies, ja, we willen al hier de boeren op water gaan. Ja. Heel voor de gemeente hier. Dus. Ja, en natuurlijk ook voor de inwoners. Want zeker, hoe beter de gemeente voorstelt, hoe beter voor de inwoners. Ja, natuurlijk. Zeker. Mevrouw Prins, maak je 10 dagen ga je een tijd voor je maken en dat je in de studio komen wonen om eens een beetje bij te praten. Ik wens je heel prettig succes daar, maar alles dat te realiseren. Want ja, jij bent wel de vrouw van centen. Ja, nou dankjewel. Maar dank je. Oké, 10 dagen en misschien dat nog een keer. Ja, best. Nog weer.